guys, welcome back to our channel. It's us again, Liam Boy, Dutch-Filipino. Today we will be doing an unboxing and somebody is very excited to open the box, and that is Liam. Hi Liam! Are you excited? Yeah? Yes. Wat zit erin? Wat zit erin? Oh. Zou er Godzilla in zitten? He didn't know what's inside and he's thinking that he will be receiving Godzilla or chocolate? Godzilla or apple? But it's neither Godzilla or chocolate. Apple? Banaan. Banaan is opgegeten. Daar zit die banaan. Nee, zit niet banaan. Gaan we dan maar snijden? Okay, let's open Let's it. Let's cut! Laten we gaan snijden. Oeh, wat zit erin? Surprise! Surprise, Liam. Hier nog eentje en dan kunnen we hem openmaken. Wat zou Een mes apart. Mes. Wat is dat? Cadeautje. Er zit nog een tasje omheen. Er zit nog een tasje omheen. Even de doos weg. Zo, de doos weg. Ja, we gaan nu de tas naar beneden halen. Dan kunnen we zien wat erin zit. Wat is dat? Wat zou dat zijn? Laat de foto zien. Wat is dat? Een tent! Dat is geen Godzilla. Dat is Indian tent. Voor jou. Voor Liam. Openmaken. We gaan hem openmaken. Oh, je moet hem toch even... Vind je hem mooi? Allemaal stokjes in. A few moments later. Ja, haha. Tentje. Is Liam so happy? Anak, even eruit. Even eruit. Papa is nog niet klaar. Zo, je zit Zo dan. nou, voor mij. Liam. Blij? Blij. Ga je er nog een? Nee, onder. Neem maar mee. Neem maar mee naar binnen, want je hebt nou niks meer overheen te gooien. It's quite big. What's the size of that? Square meter? Can you please take the box? Okay?
size 95 by 95 by 130. So almost 1 meter, 1 square meter. Mooi. Ja, neem maar wat kussen mee. Waar zijn jouw kussen? Ja. Hier. En ik heb het. Hier moet ik slapen. Liam. Nacht, nacht. Waar ben je? Maar ik ben toch moe. Ga maar liggen. Lekker slapen daar. Ik wil